Ik vond het nog wel een koude dag voor het gevoel dan. En dat kwam voor rekening van de Noordoostenwind die het matig ontkräftig weer. Maar er stiert wel een waarsomslag op het programma. Jawel, en die waarsomslag komt deze week. We zitten dan zeevogels op het green en het wagemien. Dat houdt verboden uit Rijnwetter wat er nog stiert te komen. Maar het komende weekend, dan krijgen we toch de omslag naar de echt hegere temperaturen. De maait iets warmte. Dan wordt het zo'n 15 of 16 graden komende snij. Nou, het waren op een kwarte termijn. Joen en vannacht. Opklaringstemperaturen zomen bij de 2 graden heen. Natuurlijk is er ook bewolking en de wind nog altijd uit het oosten of noordoosten waait en die is matig ontkräftig. Morgen bewolking en vanuit het zuidwesten waait het Rijnwetter, maar het noordelijke pad van de provincie zou het onder de joentabel eens droeg houden kennen. Via dus een temperatuur om bij de 9 of 10 graden heen. In de joentijd in de nacht betekent de Rijn, de wind koud onvelend, oost-zuidoost, matig ontkräftig, wetterkoud. En dan terug naar het vooruitzicht. Waasje, toonsje en vrijheid. En we zorgen die temperaturen wat oprennen naar 9, 10 of halve graden. Perioden met rein, perioden met buien. Dus zitten er misschien hier en daar nog eens even bij. Ja, en dan is het groeizaam en dan kan het al je green worden. En we zijn er rond taak. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waasje.